Is iedereen er? Ja, heeft iedereen een mooi plekje gevonden? We gaan vandaag appelmuffins maken. Weet jullie wat dat zijn? Nee? Cakejes en een gaten appel gaat erin. Ga je eerst maar het ei heel voorzichtig sikken. Nou, ietsje minder voorzichtig. Oh, je hebt een beetje te veel, hè? Hoe komt dat nou? Hey, ik had het zo voorzichtig gedaan en de kraak. Klap, alles is eruit. Ik denk dat we even een doekje nodig hebben. Ik denk dat we eventjes de nieuwe uit moeten hebben. Gooi er maar in. Ik hou wel een nieuwe. Dus je krijgt een nieuwe kans. Ja. En dit keer zal ik het maar even proberen. Ga maar tikken. Ei goed vasthouden, hè? Ja, pak je zo. Ja, goed zo. Zie je wel dat ik het beter kan? Helemaal top. Hallo, hé. We moeten eerst in de oven. Hallo. Ik kan het ook zo aflikken, hoor. Wij zijn klaar. Goed zo. Het is best lekker. Ziet er dan net zo lekker uit? Nee, nu nog niet, maar later wel. Oké. Dus het komt goed? Ja. Nou, hoe smaakt het nou? Vet lekker. Ja? Heel lekker.